In Oudsher komen de eerste wijn uit de Tweede Wereldoorlog aanzetten en worden de tenten opgebouwd voor de chauffeurs. Dat was eigenlijk net de bedoeling om het dit hier te doen. Maar omdat de veteraan toch nog komen wouden, hebben we het toch op het laatste moment nog georganiseerd. En we gaan nu meer dan 50 voertuigen door de Main. Dus dat is een mooie kolonne. Canadese veteraan Jim Parks is de enige veteraan die het nou nog meedocht in de optocht. Jim hebben al een soort dingen mee dienen. We zijn met hem op Amelon West, juist weer bij ons thuis. En van de Jonne eten ze op Lauswold. En dan morgen is de grote dag en dan zal er in Frencher wezen. En daar doet er een stukje van de route mee. Er zit dit hier een extra lading onder de. De klein zat namelijk ook 20 Oekraïense vluchtelingen opvangen die het zelfs uit het oorlogsgebied komen. Toen wij met de opvang start binnen hier achter mij in de Klinze, in het hoofdgebouw. Toen hadden wij ook zoiets van ja, hoe zou dat uitpakken? Want we hadden hier een hele collectie staan in een score. Maar heel langzaam hebben wij die meesten direct mij bekendmaken en ik het verhaal verteld van wat het voor u betekent, de bevrijding vanuit Normandië. En dat begrepen hun juist heel erg goed. En dat had natuurlijk alles te krijgen met wat zich daar op dit moment afspeelt. Op het moment dat wij een proefritmaatje in een auto of we binnen mij aan de gang, dan staan er eigenlijk altijd wel Oekraïners klaar die graag even een stukje mij rijden willen. Ja, ja.